kende Hugo van op skivakantie. Een heel lekkere cocktail, maar je kan die Hugo ook maken zonder alcohol. Ik begin al met de vlierbloesemsiroop. En dat is een bodempje. Een vlierbloesem heeft een typische smaak. Je kan daar ook een limonade mee maken. En dan plak je limoen. Nou, in het glas. We gaan dan beginnen met een paar ijsblokjes. Want zo'n drankje drink je natuurlijk wel heerlijk fris. Zo. Een klein beetje extra limoensap voor de smaak. Zo. En dan onze alcoholvrije schuimwijn. De originele Hugo wordt met Prosecco gemaakt, want eigenlijk is die Hugo een Italiaans cocktail. Voilà, dat horen we graag. Zo. Een beetje aanlengen met spuitwater. En dan nog een beetje munt voor de smaak. Heel lekker. Niet op de skigebieden vandaag of in de Oostenrijkse Alpen, maar hier bij mij op het terras gaat dat ook goed smaken.